Hallo iedereen. Dus dit ben ik weer. En ja. En nu wil ik eerst weten wat dat jullie favoriete eten is en wat dat jullie lievelingsdier is. En jullie mogen ook nog iets verzinnen en erbij zeggen. Wat van, ja, ik weet niet, wat dat je graag doet of zo. Wat dat je favoriete sport is of zo. Dat mag alles zijn, hè? Alles, ja. Dus jullie mogen dat zeggen. Jullie mogen, ja, als jullie bellen om te zeggen wat een sms, ja, jullie mogen dat ook in privé zeggen als jullie dat willen, hè? En sms, maar wij gaan niet antwoorden, wij gaan antwoorden op dit berichtje als jullie dat doen. Oké. En ja, hebben jullie al iets van Chica gehoord vandaag? Ik heb nog niks van haar gehoord. Zij heeft al de hele dag nog niks gezegd tegen mij. Dat is niet leuk, hè. Oh ja. Maar ik moet jullie laten, ik moet bijna. Oké, dag.